energy vibration for the month of December for the Stier, Sun, Moon, and Rising sign. The month have the energy of the lovers. There's a lot is happening in this month. It's Christmas. It is kerst. En voor jullie stiermensen, je krijgt de energie van de magie. De energie van de magie is, sorry, so wonderful. Sorry. So wonderful. Ik zit alle lezingen achter elkaar om te doen. En het is best wel fel. Maar we gaan even bekijken, because there's zoveel dingen. Sommige van jullie krijgen some sadness en de derde week naar de vierde week. Familielijden wordt overlijden. Er was some zorgen en je hoort dat, oké. Dus de maand of 4 weken in de eerste week. Sommige van jullie gaan plannen om op vakantie te gaan. Dat is best wel goed. Het is positief. Sommige van jullie gaan best wel genieten. Is heel veel planning en dat soort dingen. Maar er is een transition waar je bent van plan op een vakantie of je bent van plan om met andere familie ergens anders te gaan eten. Tweede, dat is waterenergie, de psychic. De Eye Princess komt binnen. Dat is best wel goed. Beoordeling komt uit. En dat is waar sommige van jullie krijgen some good news in de vierde week. En dat is zeer positief. Nou, als we kijken, we hebben de energie van de 5. En dat is een moeilijkheid. Moeilijkheid in jezelf, maar moeilijkheid. Sommige van jullie hadden gepland op vakantie te gaan en dat soort van ding. Maar het is ook de moeilijkheid als je gaat het redden of niet. De centraal van de maand is conflict, heel veel conflict. Sommige van jullie hebben zoveel conflict around jou en je ziet niet een situatie voor wat het is. Maar good news komt binnen. Nou, sommige van jullie hebben een situatie dat heeft mee te maken met legalities, rechtszaak of onterecht, dat wordt terechtgezet. Oké, onterecht, dat wordt terechtgezet. Voor sommige van jullie, daar was een groot conflict dat gebeurt en dat soort van dingen. En het komt tot een eind. De uitkomst van je maand is dat sommige van jullie besloten om weg te gaan vanuit een situatie dat aantrek bij jou gedaan en je gaat weggaan uit op de situatie, oké? Dus dat is zeer positief, dat is really positief, dat is zeer positief wat gaat gebeurt, oké? Dus hier zien wij dat dit gaat echt gebeurt in je leven. Nou, wat de meest belangrijke dingen is dat sommige van jullie besloten, ik ga weg van de situatie. Omdat er is zoveel conflict, zoveel liggen, zoveel bedriegen. En je besloten voor jezelf, hey, ik wil in this sort of energy niet. En ik ga het gewoon wel uit deze energie. En het is best wel beter voor jullie vanwege doordat, ja, het is echt geen goede energie of situatie wat je in zit. Nou, voor de dames 15 tot met 45, de energie van de zon komt uit. En dit is een zeer positieve energie van de zon komt uit. This is positief voor de energie van de zon. En wat hebben jullie ook is dat met de energie van de zon dat komt uit, je ziet veel beter waar je gaat, waar je staat in je leven met de energie of the sun. En dat is best wel goed. Vanwege doordat er was zoveel situatie dat is gebeurd en de energie van de sun komt uit. En laat je even zien, je bent out of a conflict en je luistert naar je intuition. Als we kijken de man 45 en ouder, there is a new start. Sommige van jullie
gaat een nieuwe start of gaat verder zonder iemand dat is een Aquarius, Gemini of Libra. Dus ken je vader of je ken een zakelijke partner. And you come out on top, whatever the situatie is. En voor de dames, 45 jaar en ouder, heb je een nieuwe start. De eind van de situatie, een nieuwe start. Sommige van jullie zit jezelf te beschermd van een Aries, Leo of Sagittarius. Whoever deze persoon is, je vertrouwt deze persoon niet. En het is best dat je dat doet. Dan hebben wij de mannen, 45 jaar en ouder. Daar is een goed nieuw opportunity. Dat is on the horizon voor jullie. Dat is best wel goed. Sommige van jullie hebben rust nodig in deze maand. Whatever je doet, je hebt best wel rust nodig in deze maand. En het is zeer belangrijk dat jullie deze rust krijgen. En ja, sorry, ik wil deze voor jullie opnemen. Dus het is best wel wat in deze maand. Heel veel verschil. Maar jullie krijgen de raad van fortune, which is positive. En de energie van de zon en een nieuwe start dat komt op voor jullie. Whatever de situatie is met jullie mannen die hebben zon, dat is een visgrave of scorpionnetje. Jullie proberen deze persoon weg te slagen van je af. Van reden, whatever the reden is, it is so, it says, je besloten, deze persoon is zo echt negatief, of deze persoon wil zoveel hebben, en je gaat besluiten niet om te gaan. Nou, voor sommige van jullie, je hebt overkomen situatie, maar er is mensen en situatie, de energie van negative people, negative situatie is hier, dat probeer je om even te blokkeren from een situatie. Dus hier moet je best wel even bekijken wat speelt, want er is een negatieve situatie in je leven dat speelt. En sorry, maar ik moet echt de foto hiervan maken voor jullie. Er is such a negative situatie dat speelt in je leven. En je moet even proberen jezelf uit deze situatie uit te krijgen. Een vriend. Een vriend gaat even in je leven komen om je te helpen uit deze situatie om te komen. Het is dus zeer, zeer moeilijke situatie. Ik zie, het is gewoon de central van conflict met anderen. En het is zo, het is negatieve mensen bring alle deze conflict in je leven. Dat is just so, that is just so sad. And that is just so sad. And what gebeurt is so weird, de situatie en wat speelt en wat gebeurt, omdat sommige van jullie hebben gezien en hebben gerealiseerd dat er is gewoon some onheilige situatie dat speelt rond jou, maar de energie van justice komt om dit te beëindigen en je gaat gewoon weglopen. Sommige van jullie kunnen samenwerken met iemand of een situatie en dit is best wel goed. Dat je gaat in deze situatie, omdat er is geen positive energy dat komt uit van deze situatie. Whatever dat speelt is niet zo positief, is niet zo goed. Dus realiseer dus en voor jezelf beschermt jezelf. Maar voor de overall the outcomes, there are some positive messages als je bent. Iemand dat is a psychic of zo is positive. Some good news come op de laatste week. En in de tweede week justice komt binnen. En in de derde week sommige van jullie kunnen bericht krijgen over een negatieve secret of some negative situatie. Dat is maar voor meestal van jullie, er is een goede vriend dat gaat even balance in je leven brengen. Daar is blokkades dat opgezet door conflict en dat soort dingen, maar je komt best wel daaruit en op een positive manier. This is so fabulous. This is good.
Ik wil jullie danken. En de energies dat jullie krijgen um, is de kindheid. And it says, maak tijd voor zelfzorgen. Neem zorgen voor jezelf. Het is essential in deze maand. Dus neem zorgen voor jezelf. Het is zeer essential in deze maand. De universe heeft je rug en het zegt, te meer energie en intentie ik breng naar mijn gedachten. Fearless and fear am I. Fearless and fear am I. Dus dit is zeer positief, krachtig, goed. Dames en heren, ik ga jullie wensen een zeer prettige feestdagen en prettige Santa Claus. En ja, ik weet het, ik zei het omgekeerde. Maar ik wens jullie echt positieve energies in deze maand, omdat jullie gaat het best wel nodig hebben. Er is zoveel conflict dat gebeurt. Het is ongelooflijk. Alle deze conflict en zoveel situaties en zoveel conflict dat gebeurt. En je gaat het even zien dat het wordt opgelost, want de energie van de zon is hier. En dit is zeer, zeer positief. Dames en heren, ik wens jullie een zeer positieve feestdagen. Namaste. Dag.